Dishoek werd zaterdagmiddag de Europa Kustrun verlopen. Hardloopteam Segelec Runners nam daarmee alvast een voorschot op de Europa Run, de estafetteloop van Rotterdam naar Parijs. Het verband met de Europa Run is dat de opbrengst van vandaag geheel ten goede komt aan de Stichting Europa Run Palliatieve Zorg. En de Stichting Europa Run die sponsort projecten door heel Nederland, dus ook in Zeeland, waar voor mensen met kanker een en ander wordt georganiseerd. Deelnemers die betalen nu een inschrijfbedrag en dat overhandigen wij nadat we met de Europa Run hebben meegedaan, overhandigen wij dat. Met ongeveer 200 deelnemers die 3,50 vooraf of 5 euro aan de stad neertelden, is er dus minimaal 700 euro verdiend voor de Europa Runners. Onder de deelnemers zijn vandaag enkele bekende namen. Tim Pleiten, Jesper Franke, Ronnie Overgouw, die onlangs de pannenkoekloop won, en Niels Kolen. Het parcours is 10 kilometer lang. Ja, het parcours is heel gevarieerd vandaag. Dat loopt eerst onderlangs de duinen over de weg. Dan gaan we de duinen in, lopen een stukje over het duinpad richting Dishoek terug. Dan gaan we het strand op. En voor de lange ronde gaan we dan helemaal naar Zoutelanden. En steken daar de duinen weer over. En komen binnenlangs over de fietspaden en voetpaden komen we weer terug. En finishen we hier weer in Dishoek. Tim Pleiten was als eerste weer terug bij het pannenkoekhuis. Ronnie Overgouw werd tweede. Jesper Franke finishte als derde.